3 augustus is er een orgelfietstocht en die begint in Eelsum. Het is een tjerke- en orgeltocht en die brengt jou langs de dwarpen Boppendokkum. Dit is waarschijnlijk het oudste culturele landschap in de wereld. Het is het thuis van een protelistische dwarpen waarvan een protte hele bijzondere tjerke bouwen. En de route is wat 20 kilometer. Bij ons is Auke de Boer. De Boer, goeiemiddag en welkom. Ja. Goedemiddag. Een orgelfietstoer door Noord-Friesland. Dit is volgens mij de eerste keer. Hoe ben je hem erbij gekomen om dit te organiseren? Ja, Noord-Friesland staat bol van mooie tjerken en hele bijzondere wargels. En wij vanuit de grote kerk in Dokkum hebben natuurlijk altijd wel iepen tjerken daar. En er zijn meer tjerken die zijn iepen. Maar we dachten, liever een aantal dingen combineren. En soms kun je in Dokkum ook heel mooi op de fiets staan. Dus wij hebben gedacht, wij maken een wargelfietstocht langs een paar tjerken, Boppendocht. Al je bijzondere tjerken, al je verschillende een bepaalde eeuw, een bepaalde tijd. En er zijn hele nieuwsgierige dingen over gewoon tjerken te vertellen. De tjerken van Hontem ken Elsenie en eigenlijk wel, die is heel bijzonder beschilderen. Maar Theo van der Heijden zal daar u wat vertellen hoe bijzonder die schilderijen zijn en hoe die daar kan zijn. En Boppendocht, het is een van uw oudste tjerken, de meest bijzondere tjerken in Friesland. En dus ik had gedacht, ja, dat is een tjerk uit Midschulzen. Liet ik daar wat Midschulze muziek op het wargel spelen, zodat mensen een idee krijgen van, nou, hoe had dat vroeger West in de tijd dat er monsters winnen, laat ik zeggen, de hele streek van Dokkum tot Haast-Lemmer, daar hebben we een liedje 40 kleersen staan. En daar is wel wat over bekend. Maar die mensen hebben van alles dienen. En die hebben echt dat landschap wat je zo correct had zijn, die hebben dat tot ontwikkeling gebracht. En daarom is die streek der Boppendokkum is het oudste culturele landschap in de wereld. Dat maakt het heel bijzonder. En dat weten gewoon mensen net. Want wij vliegen overal heen. Wij gaan naar Italië, wij gaan naar Thailand, weet ik het. Want daar is het zo bijzonder. Nee, gewoon hier om een hoeken. Daar is een heel soort nieuwsgierig dingen binnen daar te zien. Ja, nou, al een prachtig verhaal vanzelf. En dat jet ik al heel nieuwsgierig. Want de tocht is op zich natuurlijk net super lang, 20 kilometer. Nee. Dus de klam leidt ik vanzelf op de muziek om die tjerk. Ja, we starten in Eelsum. Dat is ook al een heel bijzondere tjerk. De Catharina-tjerk daarop. Dat hele ditje tjerkje daar op die terp. En daar hing het ook een heel bijzondere klok. Aan de klokken zal even aandacht geschonken worden. Want daar is een klok die jitten is in 1499. En dan zeggen we, oh, dat is al haast dikke 450 jaar. Ja, er zijn volle orderklokken bij u in Noord-Friesland. Dat vergeten wij vaak. Dat de lood van de Midschulzen nog altijd in Friesland te jaren is. He, wij jaren die klok altijd. Nee, je staan er net bij stil. Maar dat is heel bijzonder. En wij willen de mensen graag even attenderen op dat wij in een uniek gebied leven. Ja. Nou ben er in die tjerken zelf ook al je orgels. Nou, ja. Wij kennen jou natuurlijk ook als organist en bij het dier. Ben er in die tjerkjes bij mensen ben er nou echt bijzondere orgels en ja... Nou ja, misschien mag ik jou vragen, ja. Die orgels ook een ziel in die tjerk? Ja, er zijn hele bijzondere wargels. Want ik ga eens een index maken van de wargels die wij in uw gemeente Noord-Friesland hebben. Laat ik zeggen, het hele gebied Noord-Friesland. Nou, daar ben er zo'n beetje zo'n liedje 90 dwarpen te vinden. En dus ik een dikke 90 wargels. Iets meer zelfs nog. Want sommige dwarpen hebben wel 12 wargels. Van die wargels... Laat ik zeggen dat er 60% nog origineel in die tjerken zit. Maar er is 40% wat soms van boeten aankomen is. En dat is voort in Eelsum en in de Lietse Jouwer al het geval. In Eelsum hadden ze in 1904 een wargel gekregen. Maar dat is eigenlijk een wargel wat uit het westen kwam. Waarschijnlijk uit Zuid-Holland. Want er was een wargelbouwer, Mart Vermeulen, die bieden in de kranten wargels aan. Zo goed als nieuw. Dan nam er een wargel uit de 18e eeuw in. Want de meesten moesten dan weer in een tjerken daar een nieuw wargel hebben. Want nij is altijd beter, dacht men. En dan werd er een eerlijke gemeente in Noord-Friesland die dacht, ja, wij moesten eens echt een wargel hebben. Laten wij dat wargelkeepje. En nou hebben wij daar in gewoon tjerken, ook in de Lietse Jouwer, hele bijzondere instrumenten. Want dat ben ouddankers van vroeger.
Het waren of een trede onze wargel. En die binnen voor u ben dat kroonjuweel. In die kerken, daar zitten dus al die woorden die ik al hier bespelen op het moment dat mensen naar binnen komen? Of hoe nou, dat? Ik speel eens even een beetje lied. Jou op elk plakje een concertje van een liedskwartier. Dat mensen er echt bewust naar hartje. Want als Jo zegt, de mensen komen binnen en er wordt op spelen, dan is dat geroezemoes. En dan ontgeet je de aardigheid, de bijzonderheid van zo'n wargel. Dan moet je even verzitten gaan en ik probeer je ook op elk wargel een beetje muziek klinken te laten die karakteriek voor dat instrument is. Of voor de kerk. Dus ik zou al in Hand en Muzenwoek wat Mitchellse muziek spelen. Dat zijn dingen, die jij eigenlijk nooit. En in Eelsum, dat is een instrument wat eigenlijk aan het begin van de 19e eeuw mak is, maar in 1905, dus een eeuw later, oorzet is naar Eelsum. Wat nog bijzonder is, want het wargel wat je nog sjugge, dat het front, dat correspondeert net met wat erachter zit. Want die Mart Vermeulen die had in Eelsum, had er een heel aardig front, maar hij had er een oorwargel, wat er elders op een kop tegen je achter zetten. En daar is ik dan wat over te vertellen, maar dat vertel ik de volgende week een sneur. Ja, je moet ik dit alles op prijzen. Deze week wat meesten had er inderdaad na weken heen. En dat zit er al na weken. Die toch maar de mensen haar aanmelden of ze kunnen zich even aanmelden bij op de website van de Grote Kerk in Dokkum. En dat is www.commissie Grote Kerk. Dat is het mailadres is commissie, dat is cie.grotekerk.pgdaw.nl in Dokkum. Okay. Maar je zult misschien ook wel op een site zetten. Ja, of misschien wordt het nog wel even. Maar waarschijnlijk zit het op een site van de Grote Kerk in Dokkum ook wel. Ja. En Oscar Mees kan het altijd inderdaad hebben we vinden op agenda van de site. De deelnemen is gratis. Okay. Het kost het echt niks. De meesten mooi heugen als ze denken van die kerken zitten in Noord, dan kennen wel even een paar euro houden. Ik ze daar ter plekke nog wel een cent achter litten. Maar het is al hier gratis. Jelvertwaan in Eelsum. Dan start het. En nog iets bijzonders. Want tevoren speelde Janke Woudstra op haar blokfluit tussen de grijfstje en muziek. Dat is echt een traditie die in Utrecht bekend wie in de 17e eeuw. Wie de blinde blokfluitist Jacob van Eyck, die siert daar tussen de zarken, siert er hartstikke mooi op zijn blokfluit te spelen. En de meesten rond dan om het hoofd vinden. Harken daarnaar. En we dachten, dat is aardig omdat ik dat was. Dus ik ga Janke Woudstra vregen. Ik zei, kist misschien mooi nog in. Daartussen die op die blokfluit mooi een beetje fideliel met z'n wat te zeggen. En dat is eigenlijk een woord wat bij een viool jet. Ja. En dat meestal mijn naam wordt in de hele sfeer. Nou, er is genoeg activiteiten en genoeg nieuwsgierigheid om daar gewoon na week even heen te gaan. De orgelfietstocht en de Lonse Kerken Boppendokken. Auke de Boer, ik zeg organist en bij hier. Ik wil jou Tiger danken voor je taaljochting en een soort succes. Tiger dank, graag gedaan.